Dag lieve mensen, daar zijn we weer. Stappenbelt Sportfietsen te Apeldoorn, powered by Specialized. Nou, ook dit keer hebben we weer leuke nieuwe dingen. Ik laat je eerst even het mountainbike frame zien. De Chessel, aluminium frame, licht van gewicht, goede geometrie en in een fantastische kleur. €799. Je kan hier echt een hele leuke wedstrijdgerichte fiets al van maken. En helemaal naar eigen smaak opbouwen. Dat is één. Daarnaast gaan we het zo meteen hebben over de Retool Match Tower. Hier gaan we mensen opmeten om te laten zien welke fiets, welk zadel en welke schoen ben je nodig. En we gaan het natuurlijk nog even hebben over afgelopen weekend waar ik mijn zilveren medaille heb veroverd. Nog even over afgelopen weekend, vrijdag wel te verstaan, het Europees Kampioenschap Masters. Waar ik mijn zilveren medaille heb mogen behalen. Een mooie wedstrijd op een fantastisch uitgezet parcours. Ik moet zeggen dat Richard Groenendaal super zijn werk heeft gedaan. Het parcours lag me erg goed. Vandaar natuurlijk ook die tweede plek. Maar ook wel mede dankzij de Specialized S-Rus Crux. Voorzien van Full Ceramic Speed lagers. Wendwax, het kleurtje op de ketting, het liep allemaal zo mooi. En de nieuwe Specialized Tubes, de Tracers. Eigenlijk met nagenoeg geen profiel, een super grip, mooi lichtlopen. En ik zag van Ceramic Speed dat men een social media op Instagram langs zag komen, liet komen. Dat Pidcock ook gewoon had op een Specialized, vol Ceramic Speed. Deze fiets was dus precies hetzelfde. Of heeft Pidcock ons nagedaan? Ja, dat kan natuurlijk ook. Ik wil jullie graag wat uitleggen over de Retool Match Tower. Dit is een mooie ding. Samen met Specialized willen wij voorop lopen in de markt. En op deze manier kunnen wij jullie als klant nog beter bedienen. Wat we gaan doen is een testmeting bij Gert. Om te laten zien hoe het systeem werkt. En natuurlijk ben je altijd welkom om hier in de winkel te komen, meer informatie te vragen. En ook zo'n meting door ons te laten uitvoeren. Wat we als eerste gaan doen is een profiel aanmaken voor de rijder. Wat we gaan doen is we gaan fietsmeting doen. Dus wat we dan doen is het onderbeen opmeten. En aan de hand daarvan komt er een advies voor een framemaat en een zadelhoogte uit. We gaan dus eerst een rijdersprofiel aanmaken die aangeeft welke sport je doet. Race. Zit je rechtop, midden of laag? Midden. Hoe vaak rijdt u per maand of per week? 3 tot 5 keer in de week. En hoe lang zijn de ritten dan? 30 tot 90 minuten. Man. Dit is nu het rijdersprofiel, dat wordt ook weer opgeslagen. Dus wat we nu gaan doen is 3 punten op het been pakken. En aan de hand daarvan gaat hij een zadelhoogte aangeven en een advies voor een framemaat. Dus daar gaan we starten. En zo, boven op de heup. En ook daar komt dan weer een metingen uit. En dan gaat hij een aanbeveling geven. De volgende stap die we gaan doen is de zitpotbreedte opmeten voor het juiste zadel. Wat we hiervoor hebben is een digital sitbone device, zoals dat zo mooi heet. Dus eigenlijk een digitaal plaatje dat hier op de toren gaat aangeven wat de breedte is. Dan gaat hij 1 of 2 of zelfs 3 keer vragen om de klant te laten zitten. En daar zal hij een gemiddelde van nemen en daar geeft hij dan ook een advies bij wat dan je zadelbreedte zou moeten zijn. Dus wat we gaan doen is, we gaan Gert vragen om te gaan zitten. Even doorgaan en nu gaat hij meten. En je ziet nu dus op het scherm 2 hele duidelijke puntjes. Dus die gaan we vastleggen. Dan gaan we Gert vragen om nog een keer op te staan en weer te gaan zitten. Gaat hij weer 2 puntjes geven. Dat doet hij heel mooi. Nou, heeft hij nu een
Zitbreedte van 111 mm. Die gaan we accepteren. En daar komt dan een zadelbreedte uit van 143. Drie kunnen we dan nog doorgaan. Dan gaat hij ook aangeven welke fietsbar ook. Welk zadel daar bijvoorbeeld bij hoort. Ook weer gericht op wat we van tevoren hebben ingevuld in het rijdersprofiel, namelijk voor de racefiets. Dus daar komt dan eerder een toupee uit. Of bijvoorbeeld een powerzadel. Bij een mountainbike gerelateerde meting of een triathlon gerelateerde meting komt er dan weer een ander zadel uit. Wil jij die gegevens ook thuis hebben, dan hebben we ook nog de optie om deze gegevens als een e-mail naar jou toe te sturen, zodat je die gegevens ook thuis hebt. Dan hebben we nog het nieuwe Mimic zadel, het Power Mimic zadel. Zoals je kunt zien is het dus dezelfde vormgeving als het Power zadel wat we al kennen. Het grote verschil is dat hij hier voor een stuk zachter is gemaakt. En wat doet dat nou? Het is eigenlijk echt een revolutionair ontwerp. We zijn dus 2 jaar aan het testen geweest hoe het eigenlijk specifiek voor dames nu beter kan. Pijnvrij kunnen fietsen door het verlichten van druk op het zachte weefsel. He, dus je kunt je voorstellen als je voorover gaat zitten, misschien wel onder in de beugel, wedstrijden rijdt, dat je daar toch best wel wat druk ervaart. Nou, dan hebben ze bij Specialized bedacht hoe dat beter kan en dat is dit zadel geworden. Ik ga hem vanmiddag testen, dus ik ben heel erg benieuwd. En we laten het jullie weten en ik hoop dat hij vanaf deze week ook bij ons in de winkel ligt, want dan kunnen jullie hem ook gaan testen. Tot volgende week!